Kali, kom hier. Kali, luister het goed, hè. Kali, jij vanaf nu echte butler spelen. Echte wat? Butler. Wat? Butler, ken je dat niet? Allee, butler. Een butler. Ja, butler. Lift zijn. Ja. Ja, butler. Butler. Ja, kom naar mee, kom. Ja, goed. Kijk, Kali, hè? Eén, hè? Beeld, hè? Beeld van man met penis. Ja, dat is groot penis. Ja, dat weet ik. Dat is groot, ja, oké. En dat moet dus weg. Ja, weg. Kali, dat beeld blijft staan. Kali, luister naar mij, hè. Kali, wijder weg. Wijder Wijder weg, hè. Ja, wijder weg. Wijder weg. Allee, kom mee. Ja. Kali, kom op. Kali, luister goed, hè. Twee, nummer 2. Ja. Beeld. Ja. Beeld van penis, man met, ja, dus ook weg. Niet weg! Kali, dat is het, hè? Kali? Ja. Wijder weg. Ja. Oké, en zie je goed, hè? Deze is iets moeilijker, hè? Ja. De die, ja. Dat is 2. Kom mee, kom maar. Ten deze, en die 2, al die tekeningen, schrik. Ja, begin eraan. Oh nee, goed. Kali, hoor. Zet de muziek weer aan. Ja. Dat is wel kunst, dat kijk voor. Wijder weg. Goed, Kali, jongen. Goed bezig. Fala. Ja. Wat is de bedoeling? Waar weet je? Dat is het. Vraag het dan maar aan. Ja, wel? Dat muziek is er net aan. Ja, wel? Wat is dat de bedoeling van? Patrice, Ja, man. Patrice, let hem toe. Zeg, ik vind hè, dat jij de beste platen zo aan muur gaat zien. Zou ik als niet zo voor een paar dagen op vakantie gaan of zo? Waarom moet ik net per se weg? Ja, maar hij moet niet weg. Maar zo'n paar dagen zo weg, dan kan het toch niet komen? Maar waarom wilde jij net dat ik per se wegga? Allee, Ja. leg dat eens uit. Laat het de ouders van Laura komen op bezoek. En dan kun jij Peter niet bij zijn. Luister, mijn vriend. Als de ouders van Laura komen, dan ben ik daarbij, hè. Stek dat goed in dat bolletje van haar, hè. Want dat kan niet, Patrice. Als jij wilt dat het Tristan gelukkig is, hè, dan moet jij voor een paar dagen weg. Als ik weg moet, dan ben ik voor goede weg, hè. Voor goed, hè. Nee, niet Fabrice. Voor goed. Ja, maar dat is toch zo niet. Dat is maar voor Stek dat goed in mijn kop, hè. dat is maar voor een paar dagen. Voor goed. Voor goed. Patrice, is dat een mij content? Ja, maar zeg, wat heb je ervan? Doe dat een paar dagen niet. Doe dat dan zonder hem? Nee, kan niet. Zeg, ik kan toch een inwoner nog of Iedereen kent Lola. Iedereen met de Lola. Zeg, ik kan helpen met de koning! Of op het deze zegt iemand kan hier achter jou aan met toch niet wat in mensen. Zeg, in de tuin, man, die kan komen! Och nee. Ik moet niet goed, hè. Ik wil ook alleen maar helpen. Patrice, alstublieft. Ja, zijn er mee content? Zeg, dat was toch helemaal mijn bedoeling niet? Ja, maar we zijn er wel zo waard, hè? Ik zeg het toch? Doe dicht of... Dicht. Hé, dat is het volgeboekt, hè, Tristan. Volgeboekt ineens. Kan ik zo niet niet op jongen, druk Peter? bellen, Kan hè? ik dat dan niet even zo? Maar, ga eens op Lola kunnen spelen. Is dat toch niet moeilijk? Niemand kan de Lola van zingen. Waar is dat? Voilà. Ik heb mijn valise gepakt. Allee, dat stond er nog. En dan ben ik weg, hè. Maar Patrice, voor mij moet je toch niet gaan? Nee, en dan ben ik er weer uitgesloten, want ik zeker weg als een bol. Niks van. Dat is niet goed, wat het Ja, dat schat ik niet. Oh, my. Dit gaan we doen, Oh, Ik heb precies dat park. Oh, my. Oh, wat zeg. Oh, mijn heb ik geslapen, Oh, precies ja, hoor. maar toch, Dat is hier, laat maar. Ik zou wel een laag water gaan drinken. Dat bekomen ik ook van. Salut! Patrice.
Pa, let maar mij zo, hè, jij komt wel terug. Weet je wat? De Fabrice zal bladen. Fabrice! Je pa, meneer, maar dat gaat toch niet?